De eerste brief aan de Corinthiërs. Hoofdstuk 1. Van Paulus, troch Gods wil roepen om apostel van Christus Jezus te wezen, en van uw broer Sostenes, aan de gemeente van God in Korinthe, aan haar die in Christus Jezus heilige binnen, die roepen binnen om heilig te wezen, met al de orden die allerwegen de namen van uw Heer Jezus Christus aanroepen. Haar Heer lieke goed als uzes. Genade en vrede met jemme wezen van God uwsheid en de Heer Jezus Christus. Ik dank je God al aan wat jemme aangeet, voor zijn genade die jemme in Christus Jezus joen is. Want jemme binnen in alles rijk worden in hem, in alles wat jem te zeggen hebben en weten, met het tuigenis oer Christus onder jemme bevestigen is. Zodoende missen jemme geen enkele jafte, wilst jemme daarna uitzoeken dat uw Heer Jezus Christus epentelijk verschijnt. Hij zal jemme ek staan vast met je aan een ta, dat jemme niet te verweten valt de dijs van uw Heer Jezus Christus. God is trouw. Hij had je maar roepen ta gemeenschap met zijn Zoon Jezus Christus, uw Heer. Ik steen er bij jemme op aan, broederen, in de naam van uw Heer Jezus Christus, wees alle jaren eenredig en let er onder jemme geen partijen komen, maar look één line, één van zin en één van overtuiging. Want mij is oor jemme troch Chloe haar volk te weten dien, broederen, dat er schelen onder jemme binnen. Ik bedoel dit, elk van jemme roept zijn eigen woord. Ik ben van Paulus. Ik ben van Apollos. Ik ben van Kefas. Ik ben van Christus. Is Christus dan in stikken verparte? Is Paulus vaak voor jemme kruisige? Of binnen jemme in Paulus zijn naam doopt? Ik ben dankbaar dat ik op Crispus en Gaius net één van jemme doopt heb. Dat net één kan zeggen dat jemme in mijn naam doopt binnen. Oh ja, dan heb ik echt nog de huishouding van Stefanus doopt. Verder zou ik net weten wat ik oors nog doopt heb. Want Christus had mij net stuurd om te dopen, maar om het blied boodschap te brengen en dat net met de taal van wijsgeren, want Christus kruis met zijn kracht net verliezen. Want het boodschap van het kruis is wel voor haar die verlent gerne een dwaasheid, maar voor us die behouden worden is het een kracht van God. Daar stiert dan ek schreeuwen, te nete dwaan zal ik de wijsheid van de wijzen en het verstaan van de verstandigen zal ik verdwaan. Waar is de wijze? Waar de schriftgeleerde? Waar de redendealer van deze tijd? Had God de wijsheid van de wraad net in dwaasheid verloren? In de wijsheid van God had de wraad met al haar wijsheid God net voen. Daarom had het God goed te lieken om haar dit leeuwen te behouden troch de dwaasheid van de verkondiging. Ommers, de Joden vregen tekens, en de Grieken ziekje wijsheid. Wie der varoer verkondige Christus, en die aan het kruis slaan. Voor Joden wel een stroffelstien, en voor heidenen een dwaasheid, maar voor haar die te roepen binnen, Grieken lieke goed als Joden, Christus. Gods kracht en Gods wijsheid. Want de dwaasheid van God is wijzer als de mensen, en de zwakkens van God is sterker als de mensen. Bedenk toch, broederen, hoe je me roepen waarden. Maar een peer wien en wies in de eigen van de mensen. Maar een peer machtig. Maar een peer van heeg komma. Maar wat bij de wraad dwaas is, had God uitkaart om de wiezen te schande te maken. En wat bij de wraad zwak is, had God uitkaart om het sterke te schande te maken. En dat wat in de wraad van leeg komma en geen tel is, dat had God uitkaart. Dat wat niet is, om wat al wat is te nete te dwaan. Dat geen meeske voor God oer grut geet op hemzelf. Maar troch zijn tadwaan binnen jemme opnomen in een gemeenschap met Christus Jezus, die van Gods wegen worden is, uw wijsheid, gerechtigheid
heiliging en verlossing. Dat het zo komen mij likos beschreven stiet, als een opspreken wil, let hem dan spreken van de Heer. Hoofdstuk 2. Wat mij zelfs aanbelangt, broeren, doet ik bij je kwam om je het geheimnis van God te verkondigen, die ik dat net mij vertoon van woorden of van wijsheid. Want ik heb mij voornomen onder je van niet oors te weten als van Jezus Christus en die aan het kruis lijn. Zo voelde ik mij zwak en benauwd en stier te trillen op de voeten, doet ik bij je kwam. Het boodschap dat ik bracht bestien net uit meeslepende woorden van wijsheid, maar uit het tonen van de kracht van de geest. Dat jemme leeuwen net reste zo op wijsheid van mensen, maar op de kracht van God. Dochs verkondig je wie wijsheid, maar alleen voor die ter riep voor binnen. Geen wijsheid van deze wereld en net van de heerskers van deze wereld die uit haar jochten zet worden. Maar wat wij verkondigen is goddelijke wijsheid in de vorm van een geheimnis. Wijsheid die verborgen is, die God orneren had voor uw heerlijkheid, eert de wereld bestie. Geen een van de heerskers van deze wereld had daar weet van han. Want hienen ze dat al, dan zouden ze de Heer van de heerlijkheid net aan het kruis lijn hebben. Maar wie ziet, liek als beschreven stiet, wat het eigen net schoon en het eer net jet had, en in het meeske het net opkomen is. Alles wat God remaken had, voor dit hem leef hebben. Want God had het us iepen bieren troch de geest. De geest onderzoekt ommers alle dingen, ek de diepten van God. Want waar meeske weet wat er in een meeske omgeet, behalve zijn eigen geest in hem. Zo had ek niemand weet van wat in God omgeet, behalve de geest van God. Nou dan, wie hebben net de geest van de wereld ontvangen, maar de geest die van God komt. Dat wie weten mij wat God us uit genade joen had. Daarvan spreken wie ek, net mij woorden die us leert binnen troch menselijke wijsheid, maar us leert troch de geest, met wie geestelijke dingen, met geestelijke woorden uitlezen. Maar een natuurlijk mensje neemt de dingen van Gods geest net aan. Ze binnen ommers dwaasheid voor hem, en hij kan er net bij om ze op geestelijke wijze beoordelen worden. De geestelijke mensje likwijls beoordeelt alle dingen, maar zelfs wordt er van nimmen beoordelen. Want waar weet wat de Heere betinkt, en zo hem onderjocht je. Maar wie hebben het betinken van Christus? Hoofdstuk 3. Maar om op mijzelf waarom te komen, broeren, ik koe tjen jimme net spreken als tjen geestelijke meesken, maar als tjen meesken die nog ierdsk denken, als tjen liedse ben in het christelijk leven. Molke heb ik jimme joen, geen eten van de tafel, dat kunnen jimme nog net verneren. Ja, dat kennen jimme nou ek nog net. Jimme binnen nog al te ierdske meesken, als er bij jimme oergunst en striderage is. Want binnen jimme dan net ierdsk, en gene jimme dan net al te menselijk troch het libben? Wanneer het om is de ene zijt ik ben van Paulus, en de oren ik ben van Apollos, doch jimme dan net al te menselijk? Wat is Apollos dan wel? Wat Paulus? Oors net als tjenstfeinden troch wat jimme ta het leeuwen komen binnen, en elk van us liek als de Heer hem joen had. Ik heb planten, Apollos het wetterjoen, maar God liet het al aanwaaksen. Zo betjut nog hij die plantet wat, nog hij die het wetterjout, maar die het waaksel liet, en dat is God. Die plantet en die wetterjout jerebien war, maar elk zal zijn eigen leen barren, nee zijn eigen werk. Want wie arbeidt je meien waarop in dienst van God, en jimme binnen het bouwlaan van God, en het bouwwerk van God. Nevens de genade van God die mij joen is, heb ik als een kundig bouwmeester het fundament lijn en een oor bouwt erop.
maar let elk daar wel om denken hoe er daarop bouwt. Want een oor fundament als wat er al leidt, kan net één lezen. En dat is Jezus Christus. Als een nou op dat fundament bouwt, met goud, zilver, kostbare stenen, hout, heer of strieën, elk zijn werk zal aan het licht komen. De dag zal het aan het licht brengen, om te in vuur verschijnt, en hoe een elk zijn werk is, dat zal het vuur uitwezen. Als een zijn werk, dat er daarop bouwd had, bestaan blijft, zal er leen barren. Als een zijn werk verbrandt, zal er skeel leien. Zelfs zal er al redden worden, maar net lieker als wie er terug het vuur heen gaan. Weten je net dat je een tempel van God binnen en dat de geest van God in je wennet? Als een de tempel van God schijnt, dan zal God hem schijnen. Want de tempel van God is heilig, en die tempel binnen je. Net een moet hem zelfs wat wies meidje. Als een onder je denkt dat er wies is in de eigen van deze wereld, dan moet er eerst dwaas worden om werkelijk wies te worden. Want de wiesheid van deze wereld is dwaasheid nevens God. Daar staat dan ook beschreven. Hij vangt de wiezen in haar eigen moeklist. En op een oorplak, de Heer weet van de oerlissings van de wiezen, dat ze zonder weerde binnen. Daarom moet net één opspreken van meisken, want het is alle jaren Jemmes, Paulus of Apollos of Kefas, vraat of libben of de, wat er is of wat er komt, alles is van Jemme. Maar Jemme binnen van Christus, en Christus is van God. Hartstuk 4. Sam wat een meisje u schen, als helpers van Christus, die het beheer hebben oer Gods heimnissen. Nou wordt van een beheerder eerske dat er trouw blijkt te wezen. Wat mij onbelangt, het let mij niet of ik troch jemme oordelen word of troch een menselijke rechtbank. Ik oordeel je ek mijzelf net, want ik weet van geen kweer, maar daarmee geen ik nog net vrij uit. De Heer is het ommers die mij oordeelt. Oordeel je daarom net voor de tijd. Eerst moet de Heer komen. Hij zal wat in het zuster verborgen weer aan het licht brengen en wat in de herten omgeet evenbier meidje. En dan zal elk de lof van God krijgen die het hem toekomt. Broren, deze dingen heb ik op Apollos en mij toepost als een les voor jemme. Jemme moet van uw voorbeeld leren om net verder te gaan als wat beschreven staat. Dan zal net één van jemme grut gaan op de ene en de oren verspuien. Want waar zet hij boppe oren? En wat hast du, dat du het net eerst kriegen hast? Als du het dan kriegen hast, wat sprekst du daar dan van op, als hiest het van die zelfs? Jemme binnen van zelfs al zet worden. Jemme binnen al riek worden. Jemme binnen al koning worden, zonder us. Ja, wie en jemme maar koning worden, dan mochten wie vaaks mij regeren, mij jemme. Want mij denkt, God had us apostels het laatste plakjoen, als meisken die tot de deur veroordelen binnen. Want wie binnen een schouwspel worden voor de wraad, lieke goed voor engels als voor meisken. Wie binnen dwaas omwille van Christus. Jemme binnen verstandig als christenen. Wie binnen zwak. Jemme sterk. Jemme binnen in ere. Wie worden verspuit. On dit stuit ta leien wie honger en torst. Rennen wie in suterige kleen en worden wie slein. Binnen wie zwalkers en merge wie us troch mijn eigen handen te arbeiden. Worden wie uitzegenen? Wie zegen je? Worden wie vervolgen? Wie verdragen het? Worden wie hunt? Wie jou vriendelijk antwoord? Als onrand van de wraad binnen wie worden? Als uitschot van de maatschappij ontnota. Ik schreeuw zo net om je te beskammen, maar om je als mijn leven ben te plak te zetten. Want al hieren je met 10.000 opvierders in het leven met Christus, je hebben net meer als eenheid. Want ik ben in het leven en met Christus Jezus troch het blied boodschap te brengen, heid van jemme worden. Daarom steen ik daar bij jemme op aan,
volg je mijn voorbeeld. Dat is nou correct de reden dat ik Timotheus naar je toegestuurd ha. Hij is als christen mijn leven en trouwe zoon en hij zal je mijn houden en dragen als christen weer in zin brengen, zodat ik dat overal in elke kerke leer. Gewoon van je spreken op, als zou ik net bij je komen dwarren. Maar ik zal mij hasten komen, als de Heer het wil, en dan zal ik onder weet komen wat die opblaasde lui maas binnen. Net in wat ze zeggen, maar in wat ze uit de wijs zetten. Want het koninkrijk van God is geen zaak van sissen, maar van dwaan. Wat wil je me? Moet ik met de stok bij je komen? Of in leefde en in een geest van goedens? Hoofdstuk 5. In elk geval, men jet dat er onder je onzedelijkens is. En wel soorten als er zelfs onder de heidenen net voorkomt. Dat een libbet mij zijn heite vrouw. En dan binnen je me echt nog grutsk. Waarom rouw je me net lever? Dat zadwaan de een die soks uit heeft had, uit je me vermidden verballen worden mij. Want al ben ik zelfs net in je me vermidden, nee de geest ben ik dochs bij je me. Daarom heb ik, als wie ik bij je me, hem die soks uit heeft had, al veroordelen. In de naam van uw Heere Jezus wils jimme en mijn geest binnen binnen, met de kracht van Jezus uw Heer, hebben we besloten om zijn een aan de Satan oor te gaan, ter verderf van zijn irdsch bestaan, dat zijn geest behouden worden mij de dijs van de Heer. Jimme grutskens jouwt geen pas. Witte je maar net dat een beetje soerdij het hele dij soer maakt? Zuiver je het oude soerdij uit, dat je me versk dij wezen mag. Meet je me net zware koeken binnen. Want ek uw speerskalaam is slachte, Christus. Let us daarom feest vieren, net mij oud soerdij, nog mij soerdij van verkeerdens en verdoornens, maar mijn net zware koeken van zuiverens en weerheid. Ik heb je me in mijn eerdere brief al schreeuwen dat je me net omgaan moet met onzedelijke mensen. Ik hier daarbij net de onzedelijke mensen van deze wereld in het algemeen op het oog, of de inklauwers en rovers, of aangoede tjenners. Dan zouden je me om eens tot de wereld uitrennen moeten. Maar nou schreeuw ik je me dat je me net omgaan moet met een saneemde broer, die een onzedelijk menske is, een inklauwer, een aangodstjenner of een lasterder, een soeplap of een rover, ja, mij san een net eens eten. Want hok verjocht heb ik om de boetensteenders te oordelen. Jimme oordeel je doch ek alleen haar die tot de gemeente jere. De boetensteenders zal God wel oordeel je. Verbal je wat verkeerd is, uit je me vermidden.